voor de Joystraat van de Keien. Mannen, kom maar even iets naar voren. We gaan even naar het kleine podium. Even naar voren, ja, kom maar. Jawel, dat mag wel, kom maar. Kijk eens even dat ze jullie allemaal nog een keer kunnen zien. Normaal dan hebben we de danskaarten en dan gaan we al die namen zo af. Dus even een stapje naar voren, zeggen ze hoe dat ze heten. Dat is hartstikke stoer. Dat gaan we ook een keer bij jullie doen. Ja, dus ik kom langs met de microfoon, die zegt je naam en dan iedereen klapt heel hard voor je. Let maar op. En dan klapt het. Last van Neef! Riep van de Bomen! Boykos! Steve Mills! Lars Frans! Lars Hoes! Janne! Rita Genoeg! Kai van Nevel! Frank van Nevel! Was er niet een goede naam? Ja, dat is ook lastig. Er staan er zoveel in. We kunnen best wel een keer een verkeerde naam noemen. Doen we nog een keer. Wacht even, ik kom nog een keer. Ga je hier staan? Zo, ja. Doe ik de microfoon.